Goeiedag. Ja, een heerlijke foto vanuit Katwijk aan Zee strak blauwe lucht, mooi die meeuwen boven de golven van de zee. Het was een mooie dag vandaag, met in de loop van de dag wel wat stapelwolletjes, maar de zon die kwam er toch echt nog wel vaak goed tussendoor. Morgen ja, dan krijgen we toch wel weer te maken met meer bewolking. Hier zien we het opklaringsgebied waar Nederland zich in bevond. Natuurlijk hadden we daar de stapelwolletjes in. Aan geleidelijk aan neemt de bewolking toe vanuit het westen. En morgen dan valt er misschien ook nog wel hier en daar een spatje regen of motregen. En in het weekeinde hebben we ook vaak te maken met veel bewolking en sluit ik ook niet uit dat er zo af en toe is wat lichte regen gaat vallen. Het model laat dat ook wel zien. Zo nu en dan ook een paar opklaringen. Al met al is het vrij rustig weer. Zo kunnen we dat toch wel omschrijven. En vanavond zijn er eerst nog wel opklaringen. En kan de temperatuur gaan dalen tot een graad of drie. En dat alles bij een matige wind uit het zuidwesten. In de nacht neemt dan de bewolking toe. En vrijdag hebben we ook te maken met veel bewolking. Misschien in de ochtend hier en daar nog wel wat zonnestralen. Maar vooral in de middag is die bewolking toch echt wel wat dikker. En zoals gezegd, vooral landinwaarts. kan er dan ook nog wel een spatje motregen gaan vallen. Temperatuur ligt tussen de 9 en de 10 graden vrijdag. En die temperaturen zien we ook terug in het weekende. Ook dan zo'n 10 graden overdag. En kijk eens naar die nachttemperaturen. Ook die zijn erg hoog. 8 of 9 graden als minimumtemperatuur. En dan volgende week. Ja, het wisselvallige weer. Dat blijft voorlopig aanhouden. Van tijd tot tijd valt er regen. En wat verder opvalt is ook dat het aan de zachte kant blijft. Nachttemperaturen gaan langzaam iets omlaag. Als we naar de pluim kijken, zien we dat beeld ook wel. Maar we zien ook direct dat. Vanaf halverwege volgende week de onzekerheid vrij groot is. Eerst dus die periode met die temperaturen, zo rond de 10 graden. En dan later volgende week geleidelijk aan wat lagere temperaturen. Het is allemaal nog ver weg. De onzekerheid neemt nog wat toe. Maar de kans op vorst wordt dan wel weer iets groter. Nog fijne dag.